Goedemorgen, Annelies van Vent. Goedemorgen met Steve Goedals. We hebben een telefonische afspraak. Ja, dat klopt, Steve. Solliciteren via nieuwe technologieën. Ook daarin speelt Vint een pioniersrol. Het recruteringsbedrijf Vint laat de kandidaten sinds deze maand inbellen via de internettelefonietoepassing Skype. Solliciteren kan hierdoor zeer discreet. Kandidaten die na 17:30 niet meer kunnen langskomen bij ons op kantoor, vonden het heel handig dan om toch nog bereikbaar te zijn. En eigenlijk kan ieder kandidaat via een link op onze website zich gaan aanmelden dat zij willen solliciteren via Skype. U zoekt, wij vinden. Dat is het engagement dat het recruteringsbedrijf Vint aangaat met zijn klanten en kandidaten. Op het Accent Business Park van Roeselare zoekt Vint werk voor mensen die een job zoeken in de administratie en organisatie. Arbeiders vinden via het netwerk van kantoren van Vint een technische of logistieke job. En net zoals bij de bedienden, bieden de vakante jobs voor arbeiders ook zicht op vast werk. Gregory uit Wijdschaten was ook bij zijn vorige werkgever ploegverantwoordelijke. Dan ben ik bij Vint, we gaan aanmelden en dan hadden ze direct de groep hallo getoond aan mij en dan ben ik hier voor de eerste keer op gesprek gekomen. Een hele grote troef is dat ze eigenlijk de mensen goed bekijken wie dat je bent en dat, dat je hun mooie uitleg mocht geven van wat dat je eigenlijk wilt. Dat flexibele medewerkers en gekwalificeerde medewerkers is natuurlijk heel erg belangrijk, want die zijn moeilijk te vinden. Vooral technisch gekwalificeerd personeel is moeilijk te vinden, maar daarvoor hebben we dus Vint nodig. Wij zijn voornamelijk op zoek naar technisch geschoolde mensen en arbeiders voor in onze productieomgeving. En Vint zoekt die dan en na verloop van tijd krijgen die vast contact.